neurochirurg Saskia Peerdeman, mag ik jou welkom heten. Dank voor de uitnodiging en de mogelijkheid om iets te vertellen over een onderwerp wat mij bijzonder na aan het hart ligt. Ik heb hem hier wel op het scherm staan, maar nog niet daar op het scherm. Daar gaat de technische ondersteuning nu hard mee aan de gang. Ja. Als neurochirurg hou je je bezig met het opereren van aandoeningen in het zenuwstelsel. En mijn aandachtsgebied is meningiomen. Meningiomen zijn een bepaalde vorm van hersentumoren. En ik wil u meeleiden door een aantal onderzoeken die wij op dit gebied gedaan hebben. Als je praat over hersentumoren, er kwamen net getallen voorbij. Nou, daar kunnen wij echt never nooit aan tippen met onze aandachtsgebieden. Alles wat in de hersenen zit, is ongeveer een zeldzame ziekte. Als je praat over hersentumoren in het algemeen, dan zijn er op de wereld maar 350.000 nieuwe gevallen. Terwijl we hier cardiovasculair nog op hogere aantallen zitten in Nederland alleen al. Dus we hebben echt een relatief klein vakgebied. In Nederland komen er 3.000 nieuwe gevallen van hersentumoren per jaar voor. Ga je dan kijken wat voor een type hersentumoren er zijn, kun je dat ook nog eens een keertje onderverdelen. En er zijn er twee die in aantallen in ons vakgebied wat hoger zijn. Eerste zijn de gliomen en tweede de meningiomen. Gliomen zijn de kwaadaardige hersentumoren over het algemeen. En de meningiomen, dat zijn tumoren die uitgaan van de hersenvliezen. Ik zal u dat met het volgende plaatje even tonen. U ziet hier dus een soort van hersentumor. En als je de schedel openmaakt, dan is een van de lagen die je tegenkomt het hersenvlies. Dat zit dus om de hersenen heen en beschermt de hersenen. Een meningioom is een tumor die uitgaat van het hersenvlies. En ik laat u een paar plaatjes van een operatie zien. Dus als u dat eng vindt, doet u nu de ogen dicht. Wat je hier ziet, is zeg maar de geopende schedel. En hier zie je zo'n bolletje met een soort van vliesje eraan. En hier zie je, als het vlies weggehaald is, dat er een deuk in de hersenen achterblijft. En dit is het preparaat wat er dan uiteindelijk uitkomt. Dus het is een gezwel wat uitgaat van de vliezen en drukt op het hersenweefsel. Als je kijkt naar wat een meningioom voor een type kan zijn, het merendeel is goedaardig. 85% ongeveer is een goedaardig gezwel. En daarom, als je het hebt over meningiomen, denken de meeste mensen, oh, dat is een goedaardig gezwel van de hersenvliezen. Maar als je naar deze aantallen kijkt, dan zie je dat 15%, 12% en 3%, toch minder goedaardig is. En deze kunnen opnieuw teruggroeien. Daar hebben ze de neiging toe. Of zelfs kwaadaardig het hersenweefsel ingroeien en kapot maken. Wat is nou waarom ik het hier graag wil vertellen? Dat is deze dia. Wij hebben in de VU sinds 2008 een meningiomengroep Amsterdam, zoals we dat noemen, waar heel veel studenten in participeren die meehelpen om data te vergaren. En op die manier combineren wij opleiden, bewustwording, onderzoek en patiëntenzorg met elkaar. Hieronder zie je een student, een PhD'er en een arts in opleiding tot neurochirurg die met z'n drieën deze database beheren. En wat je ziet, dit is dus de database van de VU, is dat het merendeel van de patiënten die wij geïncludeerd hebben, geopereerde meningioompatiënten, vrouw zijn. Op dat moment ga je je afvragen waarom. We hebben ook gekeken naar, is er een verschil tussen de goedaardige tumoren bij de vrouwen, goedaardige tumoren bij de mannen, zitten de verschillende percentages. Helaas is onze groep nog te klein daarvoor. Dus ik laat u een dia zien van een groter onderzoek uit Amerika. Wat je hier ziet, graad 1, goedaardig, 2 en 3, 3 is de meest kwaadaardige vorm. En de hoeveelheid dat het meer voorkomt bij vrouwen.
En je ziet dat zowel de graad 1, de goedaardige vorm, meer voorkomt bij vrouwen. De graad 2, iets kwaadaardiger, begint het al minder vaak voor te komen bij vrouwen. Dus komt vaker voor bij mannen. En op het moment dat je praat over de kwaadaardige vorm, is er eigenlijk geen verschil meer tussen mannen en vrouwen. Waarom? Waarom ontstaan meningiomen? Waarom groeien meningiomen? Dit zijn vragen die wij ons regelmatig stellen, waar we eigenlijk nog steeds geen antwoord op weten. Wat doen we voor onderzoek? Dit is de theorie die momenteel gangbaar is waarom meningiomen ontstaan. Overal vraagtekens. Het idee is dat er cellen zijn die in dat vlies zitten en dat er misschien erfelijke factoren zijn, misschien factoren die van buiten komen, die op die cellen inwerken, waardoor ze gaan ontsporen, dus tumoren maken. Dan heb je zo'n meningioom. En waarom gaat het dan groeien? Of waarom wordt het kwaadaardig? Of is het kwaadaardig vanaf het begin? Weten we eigenlijk ook niet precies. En we hebben het idee dat er misschien receptoren zijn, of misschien hormonen, of misschien mutaties, die maken dat sommige wel groeien, sommige niet groeien. En waarom zijn sommige dan multiple? Waarom komen ze met z'n allen tegelijk voor? Of waarom groeien sommige door het bot heen, terwijl ze goedaardig zijn? Allemaal vragen waar we tot op heden nog geen antwoord op hebben. Wat doen wij nou voor onderzoek? Wat ik al zei, we hebben een beetje op onze afdeling een soort van systeem opgezet waarin we patiëntenzorg, onderzoek, opleiding en dit soort zaken proberen samen te voegen. En we hebben heel veel studenten die hun wetenschappelijk onderzoek bij ons doen, geneeskundestudenten. En die komen heel vaak naar mij toe, dus er zitten er ook een aantal in de zaal. Vind ik ook leuk, die zitten daar. En het is zelfs zo dat het bij ons is dat de staf tegen hun zegt van, oh, hebben we weer een meningiomenmeisje voor onderzoek. Maar op die manier proberen wij dus de vragen die we hebben uit de praktijk te beantwoorden door middel van bewustwording door de nieuwe generatie mee te laten denken over oplossingen. Erfelijke factoren. Een van de zaken waarvan wij weten dat het erfelijk is, is meningiomen bij de ziekte neurofibromatose type 2. Dat is een afwijking op chromosoom 22q12. Een heel klein stukje, ik heb net begrepen dat het een mini-klein stukje is. Niet dus op het geslachtschromosoom. En 50% van deze patiënten heeft meningiomen. Als je hier naar kijkt en je zegt het is dus niet het geslachtschromosoom, dan zou je verwachten dat het evenveel voorkomt bij mannen en vrouwen. En dit is onderzocht door Stefanie Evers, was destijds student, die heeft dat ook gepubliceerd. En zij vond in de populatie van de VU evenveel mannen als vrouwen. Dat klopt. Maar is er dan misschien een verschil in groeisnelheid? Is het misschien zo dat bij deze type patiënten de meningiomen sneller groeien of anders groeien of misschien vaker kwaadaardig zijn of niet? Wat zij vond is dat bij één patiënt de groeisnelheid enorm wisselt. Dus in de hele groep van NF2'ers kon je niet zeggen bij mannen groeit het meer of bij vrouwen groeit het minder. Het was zelfs zo dat het tussen vrouwelijke patiënten verschilde. Maar het verschilde zelfs tussen de tumoren in één patiënt. En het verschilde per tumor. Dus het kon zijn dat een tumor in het begin niet groeide, ineens enorm groeide en dan weer stopte met groeien. En parallel daaraan een meningioom een tijd stil bleef staan of überhaupt niks deed. Dus hier komen we echt helemaal geen stap verder mee met het verklaren waarom dit soort meningiomen groeien. En ook niet waarom het meer voorkomt bij vrouwen dan bij mannen. Heeft het dan misschien te maken toch met het geslacht? Het komt duidelijk vaker voor bij vrouwen, dus ja, je zou zeggen dat zou een factor moeten zijn. We hebben daarom onderzoek gedaan, dat heeft Nikki thuis gedaan, ook toen ze student was en later toen ze AIOS was, naar meningiomen bij kinderen. Zou het dan bij kinderen al vaker voorkomen bij de vrouwen dan bij de mannen, zoals je ziet in de database? Het
antwoord is nee. Het komt zelfs iets vaker voor bij mannen dan bij vrouwen op kinderleeftijd. Hoe zit dat dan met de gradering? De gradering is dus slechter dan je op grond van de algemene cijfers zou verwachten. Ze zijn dus komen en iets vaker voor bij mannen. En in het algemeen zijn ze ook iets kwaadaardiger, iets meer anaplastisch en atypisch. Heeft dat dan toch met dat man zijn te maken, dat hier nu wat dominanter is? Ik weet het niet. Dit is een studie uit 2010. Ik zal even met u door deze dia heen lopen. Hier staat de leeftijd. 85 plus. De grijze balk is het aantal vrouwen. Zwarte balk het aantal mannen. En wat je hier ziet, deze driehoekjes, is de man-vrouw ratio. Die is op de kinderleeftijd 1. Iets onder de 1. Dus ietsje meer mannen dan vrouwen, zagen we net in ons eigen onderzoek. Ergens tussen de 20 en de 50 zijn de vrouwen niet alleen in aantal meer, maar ook in ratio meer. En op het moment dat ze ouder worden, blijft de ratio hoger, maar neemt wel weer af. Zit er een hormonale component bij dan? Of misschien toch iets anders? Er zit in ieder geval iets wat te maken heeft met de seks erbij. Maar daar moet nog iets bovenop zijn om dit verschil te kunnen verklaren. Gaan deze cellen dan misschien in de loop van hun groei allerlei verschillende genetische mutaties vertonen? Geen idee. Dit is een theorie. Het is gewoon niet bekend. Er worden af en toe uit de laboratoria weefsels gehaald waar mutaties op gezocht worden. Die worden dan wel gevonden. Maar gaat dit het probleem en de vraag oplossen? Tot op heden niet. Heeft het dan te maken met de receptoren? Je zag net, vrouwen zijn allemaal wel meer vertegenwoordigd. En de ratio heeft ook een beetje te maken met de periode dat je je kunt reproduceren. Zou dat misschien een optie kunnen zijn? Een hele hoop meningiomen zijn onderzocht en er wordt gekeken dan naar receptoren. En er zijn een heleboel receptoren gevonden. Oestrogeenreceptoren, progesteronreceptoren, androgeenreceptoren, HER2 is ook een hele bekende. Nou, en een heleboel andere, die worden allemaal gevonden. Maar wat is daar de klinische relevantie van? Het is leuk om te weten dat ze er zijn, maar wat geeft het ons voor extra informatie? Meerte Koen is ook een student wetenschappelijke stage. Die gaat binnenkort deze data presenteren. Dus ik hou jouw primeur weg, sorry. Vrijdag presenteert ze ze. Zij heeft zich afgevraagd, die HER2-receptor, dat is een hele belangrijke receptor voor het mammacarcinoom. HER2 bij mammacarcinomen, de overexpressie daarvan, geeft een ongunstig ziekteprofiel. Zou het nou zo zijn dat je kunt behandelen met Herceptin. Zou het nou zo zijn dat die HER2-receptor die bij de meningiomen voorkomt, misschien deze klinische consequentie ook zou kunnen hebben? Dus wat heeft zij gedaan? Ze heeft in de literatuur gekeken hoe vaak komt het nou voor. Tussen de 2,5 en de 100%. Dus het is nogal een spreiding afhankelijk van de methode, denk ik. En genamplificatie komt in 12,7% voor. Dit zijn allemaal uit de literatuur gevonden data. Wat heeft zij nou gedaan? Zij heeft bij 181 tumoren die wij in onze biobank hebben liggen gekeken naar de HER2 overexpressie. Expressie zagen we wel, zoals in de literatuur, maar geen enkele overexpressie. 4 verschillende methoden gebruikt, 0 expressie. Wat dan over de genamplificatie? 2 verschillende methoden gebruikt, geen genamplificatie. Dus hoewel er receptoren gevonden zijn, kunnen we er niets mee voor de behandeling van de patiënten. Die hormoonreceptoren lijken toch wel ergens relevant te zijn.
60-70% heeft progesteronreceptoren en 30% oestrogeenreceptoren. Als je in de literatuur kijkt, dan zie je een heleboel publicaties. Pilgebruik bijvoorbeeld, daar is over gepubliceerd. Maar evenveel publicaties dat het wel invloed heeft als dat het geen invloed heeft. Datzelfde geldt voor menopauze, zwangerschap en hormoongebruik. Bij al deze onderdelen is er zowel aanwijzingen dat het mogelijk effect heeft als aanwijzingen dat het helemaal geen effect heeft. Toch denken wij dat er iets van effect is. Valérie ter Wengels, een van onze artsen in opleiding tot neurochirurg, die merkte dat wij drie transgenders geopereerd hadden aan meningiomen, die van man naar vrouw waren. Dus het waren vrouwen geworden en die gebruikten dus heel veel vrouwelijke hormonen. Dus zij is gaan kijken, wat heeft dat nou voor een effect gehad? Het waren maar drie patiënten, maar een van deze patiënten die had besloten, nadat ze geopereerd was aan een van de meningiomen, om te stoppen met haar vrouwelijke hormonen. En wat we zagen, was dat de meningiomen die ze nog had, ze had er meerdere, allemaal begonnen te krimpen. Een observatie. En we hebben gekeken, dit was 2011-2014, allemaal zijn ze gekrompen. We hebben geprobeerd een schatting te maken hoe vaak dat nou voorkomt in deze populatie ten opzichte van het aantal mannen wat wij weten dat meningiomen krijgt. En als je kijkt naar de prevalentie van meningiomen, dan weten we dat er ongeveer 32 mannen per 100.000 zijn die rondlopen met een meningioom waar die diagnose gesteld is. En als je dat gaat vertalen naar de man-vrouw transseksuelen, waarbij wij weten dat ze een meningioom gehad hebben, dan is dat nou 4 keer zo hoog. Dus ergens is er wel een relatie tussen het gebruik van hormonen en de groei of het ontstaan van meningiomen. Maar hoe? Dat is nog niet helemaal duidelijk. Samenvattend denk ik dat we kunnen zeggen dat meningiomen veel vaker voorkomen bij vrouwen, en dan met name de graad 1 en graad 2. Dat bij kinderen, bij de graad 3 meningiomen, bij neurofibromatose type 2, de man-vrouw verhouding ongeveer gelijk is. En dat we eigenlijk geen idee hebben waarom. Dus ik wil u graag allemaal uitnodigen om mee te denken over de ontstaanwijze en behandeling van meningiomen. Dank voor uw aandacht. Zeer bedankt voor dit spannende betoog, een soort van cliffhanger. Bij elke dia hoopten wij dat de oplossing breed in beeld zou komen, maar ik denk dat die oproep niet te vergeefs is en zeker leuk dat je zoveel geneeskundestudenten erbij inzet. Zijn er vragen aan Saskia? Hier al 2 op deze kant. Een heel boeiend verhaal, dank u wel. Mijn naam is Boukje Zaatstra en ik ben epidemioloog bij het AMC. Ik zat me af te vragen, u vergelijkt natuurlijk mannen en vrouwen. Dat is heel boeiend, omdat vrouwen natuurlijk een hogere incidentie nu hebben. Maar ik zat me af te vragen, als u kijkt naar oestrogenen, heeft u ook kunnen vragen tussen vrouwen onderling, bijvoorbeeld de leeftijd waarop de menarche start, is daar ook verschil te detecteren? Degene die daar het meeste onderzoek naar gedaan heeft, is Klaus. Omdat die in Amerika een vrij grote grant gekregen heeft om epidemiologisch onderzoek te doen. Mm-hmm. De data in Nederland zijn gewoon veel te klein om daar überhaupt uitspraken over te doen. Okay. En zij, moet ik me even diep... zij heeft daar wel een aantal relaties gevonden. En dat had wel te maken met de leeftijd waarop de menarche starten, maar ik kan hem niet goed reproduceren. K-
Klaus is het. C-L-A-U-S. Okay, ja. Ja. Nee, want dat zou een boeiende relatie ook aangeven. Want naarmate je eerder je menarg hebt en je vroeger en ook langer blootgesteld. Nou, het idee, wat ik me wel kan herinneren, dit specifieke vraag heb ik geen antwoord op, maar wat ik me wel kan herinneren, dat een vroege zwangerschap protectief werkt en zwangerschap in het algemeen protectief werkt voor het krijgen van een meningium. Okay. Dat kan ik me nog wel herinneren, maar die vraag niet specifiek. Ja, oké, dankjewel. Ja. Er zat hier nog iemand die had een vraag. Ja. Ja, dank u wel voor deze boeiende presentatie. Mijn naam is Mirjam de Klein, ik ben huisarts en ik ben epidemioloog en adviseur en ook lid van de Gender Alliantie. En mijn vraag is misschien een beetje een andere dan medisch inhoudelijk. Allereerst wil ik met name complimenten geven om te laten zien wat u allemaal niet heeft gevonden en wel naar heeft gezocht. Want ik denk dat dat onderzoek in essentie ook is. En vaak zie je dat stuk helemaal niet en hoor je alleen maar de succesvolle bevindingen. Ja. Dus ik vind dat ook heel belangrijk. Maar ik wilde eigenlijk vragen, heeft u tips? Want zo'n student op deze manier inzetten lijkt me enorm nuttig en toegevoegde waarde. Waarschijnlijk voor nog veel meer ziektebeelden. Een van de vorige sprekers, de reumatoloog bijvoorbeeld. Ik kan me voorstellen als je een aanzienlijke groep patiënten hebt en waar je man-vrouw verschillen ziet en waar je nieuwsgierig bent naar waar komt dat vandaan, dat op deze manier veel meer raadsels ontrafeld kunnen worden. Dus heeft u tips voor, hoe doet u dat? Hoe organiseert u dat? Nou ja, het mooie is dat dat georganiseerd is. Inge van Wijk is degene die in de geneeskundeopleiding de wetenschappelijke stages coördineert. En zij is degene die contact zoekt met afdelingen, personen, om vragen te krijgen, zodat studenten daarop in kunnen schrijven. En het spreekt zich ook rond, dat ook. Maar zij heeft contacten met heel veel afdelingen, maar ook extramuraal, waar je een wetenschappelijke stagevraag eventueel kunt posten op Blackboard. Maar het moet wel voldoen aan een aantal criteria. Want het moet natuurlijk ook toegevoegde waarde hebben in het opleiden van de nieuwe generatie. Dus, Dank u wel. Okay. Is nog tijd voor één vraag eventueel? Kijk even naar de andere vakken. Dan houden we het hierbij. Zeer bedankt.